Goedemorgen. Ja, ik wil correct opbellen door de baas. En die zei deze hier de helft van 63. De winter van 79. Nee, die ben gewoon februari 2024. Maar we hebben het eerste winter lijkt het. En hier dus ook. Er lijkt hier een, nou ja, zeker een centimeter kost zien, denk ik. Maar niet. En hij zei terecht van ja, de wegen in Ruisterveen die ben ik aardig man. Dus misschien is het beter als het gewoon thuiswerkers duurt. Maar het ziet er mooi uit, hè? Ja, het is winter en het ziet er inderdaad mooi uit. De komende 20 minuten neem ik je hem dan ook bij mij door deze barre winter. Het is glad, dus houd je hem extra goed vast deze keer, want dan gaan we weer op pad. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen hebt joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kan erop. We gaan op pad, Marcus Knaus. Wat is het mooi dat je met allen hebt joggen. Dus ja, inderdaad, misschien handiger om dan met thuis te werken. En het risico in ieder geval net erin. Maar het is in ieder geval weer een mooie wereld, zeg. Hè? En een skoffeling. Nou, de dieken ben inderdaad ben best wel gliesterig. Ik hier verwachten dat de dieken met kinderen waren zoen. Nou, dat is net het geval. Maar mooie plaatsjes. Ik merk dat je er dan altijd zo vies bij jog op een of andere manier. Hè? Dus dan doe ik jou een kapje. Maar winter in Nederland. Inderdaad, winter in Nederland. En inderdaad, het is een Sicilië dat het zo winter waar weer. En omdat het zo mooi winter waar weer, leek het me heel mooi om even met de drone de loft in. Nou, dat zullen we later in deze vlog even. Eerst nog even genieten van deze mooie plaatsjes. En wat leuk dat je hem er weer bij bent. Ja, van een mooie collega heeft me geholpen, want die is op aanbod om met een nieuwe webshop te introduceren. En
Toen ik afsprutsen dat ik zo dan vanmiddag naar de zaak ga. Maar wat ik vergeten ben is dat mijn autootje die zit nog helemaal onder de sneeuw. Dus klusje. Je moet eerst maar even sneeuw vrijgemaakt. En zie je dat het nou door, hè? Oh. Het is al een beetje een maandje te mooi auto. En daarmee bedoel ik dat hij op een maandje gemaakt is waarschijnlijk. Want hij had al je storingen. Ongeveer 24 keer per dag doet het alarm al. Nou, om dat op te lossen is in ieder geval de klakson die is al draai houden. We hebben ze meestal in start. Jo, die doet het. Nou, lijkt een pakje van centimeter 15. Kom bij het Joko. In de winter. Maar blom. Hoi Blom. Ik ben geen Valentijn, maar ik ga toch maar even een Valentijnboeketje bij nog. Oh, voor Voor mezelf. om net verpakken. Nee, ik mocht het van Paken hebben. Oh, Leuk hè? ja. Zie je, zo'n mooi boeketje. Geweldig. Ja. Best een vlagmaatje. Nou ja, ik. Ja, het sneur weer again zeker. Nee. Nee, dit had ik al oplet. Ja. Maar het is mooi weer zo. Hè? Prachtig, Ja. maar het net zo net vol rieden. Ja, de weeks ben nog wel Ja, iets skin, hè? ja. Ja, ja. Ja, het is een mooie drone heen. Hè? Ja, heel mooi. Nou, Nou, happy Valentine. ja. Hallo. De auto is langzaam warmer en dus dan kunnen we aan die kant uit op naar Surhuisterveen. Eerst een missiel. Daar ben we. En dan had ik mijn microfoon net op, dus ik hoop dat het lood een beetje normaal is. Ik heb eens een trapkedel, maar dat is ook nog wat glisterig. Maar ik ben even maar de droneloft in West. En eerlijk zijn ben ik heel erg benijd naar de resultaten. Want ja, dat zie je natuurlijk maar op zo'n heel iets schermpje. En dan is het maar
Dan is bekijkt hoe komt het eruit te zien. Maar heerlijk is de winter. Trouwens, ik ga liever, ik ben meer van de simmer. Maar deze winter is toch wel lekker, hè? Dat de klots maar één opzet. Want het is toch alles behalve tropisch hier. En de klots, dat is dit. Hè. Maar we staan bij Ezelstad. Mooi plekje. Boven in Friesland. Hè. Dus vlak bij Lauwersoog, Anjem. En ja, dat is eigenlijk zo'n vakantiedorpje. Nou, hier in Ezelstad, dat is dus mooi. Ja, het is een soort mini-dwarpje eigenlijk. En dan is het mooi terug in de kuierje. We zullen er eens even een slag doorheen.
Nou, zoals ik al zei, het is, kijk, dat is er eens hier gewoon het dorp heen. Maar ja, het is echt een vakantiepark. Ik denk dat het ook best wel een beetje uniek is. Misschien ook wel net, maar... Nou, de ingangspoorten daarachter. Ja, mooi. En hiervoor je hast nog een... er zit hier een café en eetgelegenheid. Dus helemaal compleet. Nou, het is winter. Het is februari natuurlijk. En nog steeds druk op het parkje. Hey. En er zit zelfs een zwembad bij, hè? Mijn gliesbaan. Nou, mocht je dus Friesland eens een keer bezoekje willen, dan kind het heel mooi. Ezelstad, zie je het maar eens op. Dan zie je de auto weer op. Want zoals ik al zei, het is alles behalve tropisch. Ik zei ze krijg dat 2 graden weer, maar ja, ik weet niet, op een of andere manier viel het kouder. Maar misschien is het 2 graden ook wel gewoon koud. Nou, Ezelstad. Je wilt het bewijs nou zijn wel leveren dat het echt Ezelstad is. Mocht je hem nog eens uw mooie provinciebezoekje willen, Ezelstad is in ieder geval een van de hele mooie plakjes hier. Dus kom gerust del. En trouwens, de kist je vlakbij ik met een camper steen. Hey, vond je hem dit nou weer een leuke vlog? Doe dan even een like, even een toemkom heeg en weer even een abonnee. En dan zullen we hem de volgende keer. Want dan ben we weer op paard. Gierende bandjes. En een kachel. Waters. We gaan op paard, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op paard,